It's for him. Nee, de mensen die het hebben gemaakt. Ja, dat dacht ik toch. Ik dacht, ik zal het even vertellen, want dan je al 2 minuten af. Dan moet ik ook terug. Nou, Helen. Maak even een filmpje, Hans. Oh, ja. Ja, maak maar een filmpje. En hoe vind je dat nou, Hans? Om 75 te zijn? Ja, Wat geeft je dat nou voor Ja, gevoel? ik word gek van die filmpjes van Hans. Het Filmpje van Hans in de trein. Nou, In bad? hey, wil je stoppen met dat filmpje? Filmpje van Hans in Maar ik bad? wilde eigenlijk even weten hoe je het voelt om 75 geworden te zijn. Hans? Ik vind er eigenlijk geen zak aan, maar ik ben er toch wel trots op. En bij deze wil ik zeker, ik wil Mieke en John in het bijzonder nog even bedanken voor hun goede zorgen. Ja. Het was voor mij een volledige surprise. Ik had hier niet aan kunnen denken, maar oké. Ik ben eigenlijk nog een beetje kind. Ja, gelukkig toch? Daardoor kon dit allemaal, hè? Daardoor kon dit. Eigenlijk ben je 57. Nee, maar we zijn John en Mieke erg dankbaar voor hun ontvangst weer, hè? ontvangst, voor het accueil. Ja. Het filmpje opsturen. Elke 5 jaar is dat weer prijs, hè? Zet hem maar op YouTube. Ja, doe ik. En heb je nog iets, heb je nog een wijs woord voor de kijkers op YouTube? Nou, ik zeg net, ik ben een beetje kind, dus ik heb die wijze woorden nog niet. Die komen misschien nog een keer met de leeftijd. Misschien nog wel. Die komen nog een keer als het ouder wordt. Nou, dan wachten we nog even, Hans. Toch? Het duurt nog een paar jaar. Ja. En 80 komt er. Maar Met 80 jaar zitten we hier weer. dan zitten we Bij hier. 80, hè? Dan gaat het komen, hè? We zitten En hier ik weer. kijk uit naar die boerenkool met die worst. En dan eten we met z'n allen weer boerenkool met worst. En de volgende keer gaan we met z'n allen boerenkool hier eten, hè? Behalve Helen. Behalve Helen.